what a wonderful world. Ja, good morning. Wat leuk dat jullie weer kijken naar mijn nieuwe video. Het is zaterdag en we hebben een drukke dag vandaag. Ik ga nu eerst naar de hockey. Max heeft zo'n wedstrijd. Joost heeft hem even gebracht. En ik ga dan even kijken en hem daarna ophalen. En dan vervolgens gaan we eigenlijk in één keer door. Want dan is Max' kinderfeestje. We konden alleen nog maar om 1 uur lasergamen. Anders dan had ik het liever iets eerder gedaan. Of later, want er is ook nog Sinterklaas intocht. Ik dacht, ja, sommige kinderen ook met kleinere broertjes, zusjes, die gaan misschien ook nog wel daar kijken. Maar goed, het was allemaal prima volgens mij. En Siem die gaat ook gezellig meedoen. Die zit hier nog even te chillen en die gaat zo Frans leren. Helaas, maandag weer een Frans proefwerk. Maar wat wel heel leuk was, Siem vertelde dat ze ook Franse karaoke hebben volgende week. Gewoon echt georganiseerd door de mevrouw van Frans in een barretje karaoke. Ik wou dat ik er ook naartoe kon. Het is ook nog op mijn verjaardag. Ja. Ga je zingen? Ga je een nummer instuderen? Nee. Oh. Oké, nou, ik ga nu eerst naar het hockeyveld. Ik denk dat ik toch maar even met de fiets ga. Want in het weekend dan is ook heel vaak de parkeerplaats helemaal vol. Dus en het is droog. Eventjes fietsen. Nou, met een taartje op de fiets. Snel naar huis. Vandaag gewonnen. Ja, tuurlijk. Ja, echt top. En een medaille van alle verkochte loten. En nog snoepjes. Oh, top. Want het was in mijn jaren. Als jullie het pakken, hebben we gewoon voor het bord gaan staan voor de foto. Het is wel grappig, ik hoor hierboven allemaal stampen. Hier op de schermen kan ik dus ze zien. Zie je mensen langskomen? Oh, dat is wel! Hetzelfde. Van welke stap? Is het ook mee met deze? Oh, je doet ook mee met deze? Ja. Ik wou zo graag dit cadeau en het stond de hele tijd bij mij in huis. Ik wilde het zo graag. Oh, dit is een grappig straks. Ik ben jaloer. Oh. Ik heb die ook. Ja. Zo, de rust is weer wedergekeerd. Het was wel een heel leuk feestje. Ja. Wel echt hysterico hier in huis, omdat we ook de afstandsbediening kwijt waren. Dus konden eigenlijk, ja, we zijn nog steeds kwijt, maar we konden dus de film niet aanzetten. Maar gelukkig heeft Siem het feest gered met een afstandsbediening van boven. Maar ja, heel vreemd. We zijn gesaboteerd. En dus wel echt een heel tof cadeau gekregen. Wel leuk, zo'n gemeenschappelijk cadeau. Dan krijg je echt iets moois. Kijk, ook een Max Verstappen poppetje. En dus deze knikkerbaan. Dit is echt wel een next level knikkerbaan, hè? Mm-hmm. Oh ja, en heel leuk nog een vriendenboekje. Ja. Ja, dat vond ik ook wel echt heel tof dat ze dat hadden gedaan. Dat ze ook al in hadden geschreven. Vriendenboekje van Max Verstappen. En laatst had ik dus zelf mijn oude vriendenboekje gevonden. Toen gingen we al die oud-klasgenoten gingen we even googlen. Of ze nog herkenden aan de hand van de fotootjes. Ik ben nog even bij de trekpleister. Ik zag hier ook nog een leuke cadeautip. Kijk, hier hebben ze ook Happy Socks. Er zitten dan 3 paar in voor 10 euro. Deze zijn het. En dus ook ondergoed Max Replay. Volgens mij zag ik net ook. Nou ja, deze. Deze lagen volgens mij ook bij Action. Nou, de Sint is natuurlijk vandaag aangekomen. En die jongens geloven natuurlijk al lang niet meer, maar ze hadden het er wel over dat ze vanavond hun schoen wilden zetten. Dus ik zat nog even te kijken of ik nog iets zag wat een beetje grappig, praktisch, iets van een cadeautje. Kijk, ik zie nu dat ze die Funko poppen hier dus ook hebben. Want hier had Max dus die Max Verstappen van gekregen. Maar ze zijn best duur. Alleen hier zijn ze maar 5,99. Maar goed, er moet natuurlijk net iets tussen zitten wat je leuk vindt.
hele zachte teddy shells. 6,99. Wel weer eens even wat anders. Er horen ook handschoenen bij. Nee, dat zijn wanten. Oh, dit is wel echt heel plastic. Nou, dit is ook wel leuk. Puzzels voor 9 euro. En deze heb je ook nog, die 7. Ja, wij puzzelen dus wel eens in de kerstvakantie. Dus dan is het altijd wel leuk om voor de Sint een puzzel. Kijk, oh, ze hebben ook die van Jan van Haasteren. Die zijn echt wel tof. Vet hoor. Was het moeilijk om hem in elkaar te zetten? Nee, heel makkelijk. Oh. Max had natuurlijk een vriendenboekje gekregen. En ja, vroeger was dit ook helemaal hot. En ik vond laatst dus mijn oude vriendenboekje terug. En toen hadden we er dus samen ook even in gelezen. En dat was wel heel grappig. Hij is ook wel echt... Ja, er zitten heel veel klasgenoten in. En er waren echt grappige dingen. Ook allemaal natuurlijk al die series van vroeger en zo. Wat we keken. En ja, wel echt leuk om terug te kijken. Kijk, hier natuurlijk mijn favoriete tv-programma Medisch Centrum West. Daar keek ik ook altijd naar. Wat een zeknaarskip weer die toilet er is. De Flying Doctors en Mannenkoor Karrespoor. Top, die idolen. Ja, heel grappig. En heel veel namen inderdaad en mensen die ben je dan helemaal vergeten. Omdat je ze gewoon na de lagere school nooit meer hebt gezien. Maar dan zie je ze zo nog eens terug. Dat is wel het leuke van zo'n boekje. Hier zag ik ook iets. Nou, het mysterie van de verdwenen afstandsbediening is net opgelost. Ik was de afwas aan het opruimen na het eten en toen zag ik hem gewoon ineens in een keukenkastje liggen. Dus Max die had eventjes natuurlijk in alle drukte, had hij niet helemaal zijn hoofd erbij toen hij bakjes ging pakken voor popcorn. Toen heb je hem daar waarschijnlijk even neergelegd. Ja. En even niet meer bij stilgestaan. Maar goed, hij is er weer en... Ja, we gaan nu nog even de Sint-intocht terugkijken. Ja. Dus dat is nog even leuk. En ja, de Sint die komt hier vanavond nog even niet langs. Nee. Nou, later nog wel een keertje hoor. Je mag gewoon een keer je schoen zetten. Op school mocht het ook nog, hè? Deze week. Ja. Einde van de week mocht je een schoen mee. Jongens, bedankt weer voor het kijken. En tot morgen. Bye bye. Doei.